Sportvereniging spuurt op watersplakken en dwarpshuizen. Ze moeten het toernooi alle jaar maar minder geld dwan. Een stiepeling van maatregels die nevens de schreeuwers van deze brief grote gevolgen hebben voor het warpen. Als je op gymnastiekonderwijs bezuinigt, dan bezuinig je dus ook op een MFC die een gymzaal heeft. Als je op een sportvereniging bezuinigt, dan moeten de leden vervolgens een hogere contributie betalen. Morgen zal de gemeente Rial te zet hoe de bezuinigings en er lijkt een meerderheid voor te wijzen. De dwarpsbelangen zorgen een zwarte toekomst voor het warpen. Verslonsing van het dorp, verloedering van gebouwen die niet meer onderhouden worden. Sportverenigingen die moeten fuseren en misschien in een ander dorp samen moeten gaan werken. Ik denk dat dat gewoon leidt tot een enorme verschraling van de leefbaarheid van een dorp. De dwarpshuizen worden dubbeld rekenen. Ze krijgen zelfs minder subsidie en ik haar een broekers, de vereniging, smat het maar minder dwan. En dus kunnen ze de hier van het dwarpshuis net meer betellen. En dan blijft er net meer een soort oer. Helemaal niks. Dan kunnen we de kaai wel op het gemeentehuis in de Jouren brengen. Want dat houdt in dat wij geen inkomsten meer hebben. En dan houdt het gewoon op. Ik zou dan niet weten wij onze feestenlessen en alles, maar we hebben dat van betalen moeten. Wethouder Jannie Schouwer denkt dat het al wel een beetje taaf valt. Ja, ik deel die zorg wel. Alleen ik heb de overtuiging dat ze het gewoon met elkaar gaan redden. En ik geloof ook gewoon in gemeenschappen, in een dorp, die met elkaar ergens iets over hebben. En die met elkaar de schouders eronder kunnen hebben. En bij wijze van spreken tegen een gemeente kunnen zeggen van luister, jullie bezuinigen wel, maar wij redden het gewoon. Ook ondanks die bezuinigingen.